vanochtend heeft mijn chef mij gepoogd wakker te bellen. Dat is hem niet gelukt. Dus hij stond fysiek naast mijn bed vanochtend om 2:15 om eerst mij wakker te maken. En toen kwam het bericht, het alarm is afgegeven om 3 uur 's nachts. Nou, dat was dan in dit geval het begin van de oefening Iron Wolf. Vervolgens heb ik al mijn jongens wakker gemaakt en gezegd, nou, luister jongens, de oefening gaat beginnen. Nou, dan krijgen ze een tijd mee, in dit geval was dat 3:15, waarbij ze dan gereed moesten staan met al hun alarmuitrusting. Dus dat betekent schone t-shirts, schone sokken, de wapens, helmen, vesten, eigenlijk alles wat ze nodig hebben voor de oefening. Moesten ze dan beneden staan. Dan stond daar de 4-tonner voor. En vervolgens zijn we met de 4-tonners vertrokken naar de locatie waar onze tanks staan. Ik heb hem hier. Oh, eerst eenheid 1, dan de rest wordt zo opgepikt. Echo. Ja, hier. Romeo. Ja. Romeo. Hoi. Oké, gewoon hetzelfde als altijd. Even de dekzijde eraf. Maak gewoon die tanks helemaal in orde dat we in ieder geval kunnen gaan. Even de antennes erop. Igor, jij even een comcheck. Ja. Meteen even tijd roepen, gewoon even voor het peloton. Dan hebben we dat in ieder geval voor de plaattest gedaan. BMS en dergelijke, alles kan alvast aan en opgestart worden, missies geladen. Dat soort dingetjes allemaal. Ik moet om 5:30 in de CP zijn, dat is over een uur. Dan horen we meer. Dus tot die tijd heb je dan om die dingen even gereed te maken en dan horen we het wel. Yes? Mooi. Wat kenmerkend is voor een Romeo tank, dus de tank van een pelotonscommandant, is ik ben vaker bij besprekingen, bevelsuitgiftes, dat soort dingen. En ze zijn wel gelukkig gewend aan het feit dat ik wat vaker weg ben. En de andere tankbemanningen weten dat dan ook, dus die komen dan ook assisteren als dat nodig is. Ja. Alle stations hier, prima voor me. Vanuit het bataljon op dit moment geen bijzonderheden. En we gaan straks de comcheck doen op 0600. Second komt zo even terug op de andere bijzonderheden. In ieder geval voor de comcheck volgorde 1 Echo, 4. We zijn hier met de EFP in Litouwen om onze NATO-bondgenoten te beschermen. Omdat er een dreiging is vanuit het oosten. Zij voelen dat. En zij hebben eigenlijk verzocht om na de conflicten in de Oekraïne een stukje zekerheid te hebben. Door ook andere NATO-partners hier te hebben gestationeerd. We hebben deze keer het zwaarste middel tot dusver geleverd. Het is de eerste keer sinds 20 jaar dat we weer tanks in onze gevechtseenheid hebben. En we leveren op dit moment 1 tankpeloton, 2 infanteriepelotons, ondersteund met genie en medische capaciteit. En dat is de gevechtseenheid die we nu inbrengen. Het gaat niet door. Ja, het was allemaal een grapje.
Helemaal lang. Hoeftrein is niet aangevraagd. Goed, was op zich niet heel veel bijzonders. Vanuit het bataljon geen bijzonderheden. Om 6 uur 0600 is de komstcheck op SICO. Daar kan Alfa en reserve kunnen daar uitgelaten worden. Dat is alleen even voor mij en voor de Echo. Die wordt eerst opgeroepen op MUX, kanaal 1. Zo, je hebt ook eens voor zak. Ja, echt. Het is een soort wenkbrauw die er bovenop zit. Alle tanks worden gereed gemaakt voor het treinladen. Er moeten een aantal dingen vastgezet worden. Er moeten een aantal dingen van de tank afgehaald worden, zodat hij veilig over het spoor kan verplaatsen. En dan volgt altijd door de OBL, dus de officier belast met het laden van de trein. Volgt dan een praatje met alle veiligheidsinstructies. Die bocht erin die we vorige keer ook hadden. Ja, lastig stukje, maar rustig die kant op rijden, rustig daar naartoe. Yes? Mooi. Hup. Veel plezier. We rijden met de gidsen de trein op. En we moeten er nu alleen op letten dat ik als bestuurder echt gefocust ben op gidsen. Omdat de tank een x aantal centimeters links en rechts uitsteekt. Dus als er wel wat fout gaat, dan lig je zo beneden met die bak. Dus je hebt niet zoveel speelruimte, om zo maar te zeggen. De gidser is wel een dingetje. Want als je iemand hebt die altijd gidst, zeg maar, dan weet je ook wat zijn handsignalen zijn. Qua kleine stuurbewegingen en grote stuurbewegingen. En als je een nieuwe gidsen ervoor hebt staan, dan is dat net even aanvoelen hoeveel stuuruitslag je geeft bij een handsignaaltje. De eerste keren was wel spannend, omdat je toch wel ziet dat je collega's er ook op rijden. En dan zie je hoeveel speelruimte je hebt en dat is eigenlijk net niks. Net hebben we de treinen beladen. Wij waren het eerste pakket. Alle voertuigen gaan met dezelfde trein mee. Het volgende pakket vertrekt over 1,5 uur. Voor nu wachten wij omdat we de eerste waren op de rest. Die zo meteen komt de trein laden. Als het goed is worden zo meteen de wagons vrijgegeven. Dus dat betekent dat wij in ieder geval onze wagons al kunnen betrekken. Die zijn opgebouwd met een tafeltje met een aantal banken die je kan uitklappen. Dus daar kan je ook op slapen. Dus ik denk, meestal gebeurt het zo dat in het begin iedereen heel veel zit te ouwe hoeren met elkaar. Er wordt een keer een kaartspelletje gedaan. En dan gaan er vanzelf mensen in hun slaapzak liggen. Dan, vervolgens is de hele treinreis, dat is eigenlijk heel erg onspectaculair. Want je ligt in die coupé en je wacht totdat je er bent. En dan aangekomen op locatie gebeurt eigenlijk hetgene wat we nu hier gedaan hebben. Het trein beladen gebeurt dan daar precies hetzelfde. Alleen in een omgekeerde volgorde. Goedemorgen. Hey Rico. Hey jongens.
wat ben je aan het doen? Nachos warm aan het maken. Waarom? Dat we honger hebben. Waarom nu? Ja, een gevechtsonderbreking. Dan moet je veel wachten, dan kan je eten. Heel goed. Ruben, Ja? ik heb weer knakworsten lekker. Ja, zeker lekker. Hoe lekker? Ah, heel lekker. Vooral met een lekker zalfje erop. Igor, Ja, zijn dat Kimco knakworsten? Remco. Altijd lekker. We zitten natuurlijk met z'n vieren op elkaar in zo'n kleine ruimte. Ik heb de knieën van de commandant letterlijk in mijn rug zitten. Ja, en dan praat je over 50 centimeter afstand van elkaar. Ik dacht in het begin van, nou, dat is ook geen biertje meer drinken in de kroeg. Hier en daar wordt er wel eens een boompje aangetikt, af en toe met de schietbuis. Maar dat hoort er allemaal bij. Het is een lomp, zwaar apparaat. Alles heel houden, dat is bijna onmogelijk. Spatlap rechtsvoor is kapot. Die is nog wel aanwezig. Wat is dat? Ja, dat is een boxer. Oké, vuur. Echo, vliegtuig direct boven je.